Internationaal Ambitieus organiseert vanaf morgen een congres over het zaken doen met Aruba, Curaçao, Nederland en Suriname. We hebben in deze handelsmissie georganiseerd omdat we veel mogelijkheden zien om zaken te doen binnen de Nederlands sprekende landen, zegt Silvino Seymour, medeoprichter en co-managing director van Internationaal Ambitieus. Hij sprak vanmorgen op een persontmoeting in Marriott. Dit was tevens de kick-off van de handelsmissie die tot 15 november duurt. Seymour gaf aan dat de Caribische mensen elkaars cultuur kennen, maar niet hoe er zaken gedaan worden. De beste manier om dat te kunnen bewerkstelligen is door middel van mensen bij elkaar brengen. Dat hebben we nu gedaan door middel van de handelsmissie. En natuurlijk, dan kom je in contact met de personen die je nodig hebt. Maar wat we voor de Surinaamse markt vooral wilden betekenen, is ook een stukje kennis. Omdat wij geloven erin van, of althans, ik heb ook aangegeven tijdens andere interviews, wat je zou kunnen exporteren zijn diensten, zijn producten, maar met name ook kennis. En dat willen we de Surinaamse ondernemers meegeven van, kijk wat er in Suriname al goed loopt, kijk wat je bedrijf al succesvol in is. En probeer dat door middel van of een product of een dienst of je eigen kennis te exporteren. En zo zorg je ervoor dat je bedrijf duurzamer kan opbouwen. Maar aan de andere kant draag je ook bij aan het geheel, dus aan Suriname zelf. Dus dat is met name de reden dat we deze handelsmissie hebben georganiseerd. Om de 4, 5 landen bij elkaar te brengen. Maar ook om vooral te kijken hoe kunnen Surinaamse bedrijven effectief door middel van de juiste informatie hun kennis, producten of diensten exporteren. Dat was Silvino Seymour, die ook de delegatieleider van de handelsmissie is. De voorzitter van de Raad van Bestuur van de Kamer van Koophandel Aruba, Ernst Mohamed, is blij om deel te zijn van deze handelsmissie. Volgens hem is dit de manier om de economie en de entrepreneurs van Aruba een kans te geven buiten Aruba business te doen. Ja, Roes is maar een klein eiland en er gebeurt veel en we doen veel. Maar je moet altijd blijven doorgroeien. En nu is het zo dat wij alle jonge en de nieuwe entrepreneurs aanbevelen om business te doen in het buitenland. Ga buiten Aruba kijken. Er is natuurlijk meer geld in het buitenland dan Aruba is ook. Maar dat is de future. We moeten met de wereldmarkt meedoen. En als een klein eiland dat veel te bieden heeft met kennis en ook met horeca, is het belangrijk dat wij ook niet naar het buitenland gaan. En daarom is het vind ik het heel leuk dat ik ben uitgenodigd hier. En ik ga ook morgen meer praten over hoe onze twee landen samen business kunnen doen. Er zijn eigenlijk, gisteren op het vliegveld heb ik een paar Arubanen ontmoet. Die hier ook al beginnen met businesses op te zetten en mee te doen en over te kopen. Dus je ziet dat het al bezig is. En we hopen dat gewoon voor volgend jaar meer te bevorderen. Tot zover Ernst Mohamed, voorzitter van de Raad van Bestuur van de Kamer van Koophandel Aruba. De delegatie van de handelsmissie bestaat uit 10 personen. Delegatieleider Seymour zegt dat ze er zijn om zaken te doen, maar ook om het land te leren kennen. Kansen dus voor het Surinaamse bedrijfsleven, maar ook voor het toerisme.